Nou goeie. Mooi dat je met me naar deze podcast van de Frieske Vloggen. Dit is de eerste podcast die we doen voor deze gloed nieuwe studio hier. We hebben een nieuwe podcast studio. Bij mij wordt dan echt de gast is Bart Volbeda. Mag ik daar even zien? Ik kreeg er even van achter de camera even een seintje met die kant uit zien. Regieaanwijzing. Bij mij is dus Bart Volbeda, mijn compagnon. Ik zeg nog Bart Volbeda. Ik zeg het vaak een beetje als een grapje, want iedereen weet natuurlijk wat het Bart Volbeda is. En we zullen er ten eerste kwart even hoe u zit hier in een nice setting. Dan mag misschien correct even praten en dan heb je gauw terug. Maar het nice, wat ik hier heel mooi print haal op een briefje. En dan praten we daar zo praten. Maar eerst kijk even hoe deze nieuwe studio. Nou, wat vind je ervan? Ja, ik vind het prachtig mooi. We hebben natuurlijk een nieuw kantoor. En dit wie dan een soort van hele klinische overlegruimte. En maar daar wordt moois van maken daar rond hier. Ja, we zijn steeds 12. Voor mij is die orenkamer. Je ziet nog steeds 12 lampen. Die zullen binnenkort geïnstalleerd worden om je boven te hingen. Ja. Dan vraag ik me wel hoe het komt met de camera's trouwens. Of die is dit nou daar? Dan mag het even los, denk ik. Nou, we hebben wel een dingetje erom. Maar als je dat even een tikje heen kan hingen voor dit soort werk. Ja, inderdaad. Ja, want dus even. Ik ken natuurlijk net hard dat we... Als trouwens die oren, die ISO-Rex zit echt onderzoek nou. Ik moet even in de gaten horen natuurlijk. Freek, die zit hier achter de camera. Achter al die knoppen, jongen, zit er hier te editen. En machine, die had de vingers bij alle drie knoppen. Ook heel mooi. Dus we kennen het mooi broeken dus als podcaststudio tegen dan maar, hè? Ja, nou, dat doe ik. Ja, maar wie hadden eens een keer een podcast opname, Blauw Manje? Ja. Nou, meerdere trouwens. Meerdere wel, maar daarna is het ook weer... Bij de Game of Thrones podcast ook nog gewoon, hè? Oh ja. Wie was weer? En het tweede seizoen Koffieskoft. Ja. Dus, nou, ik vind het wel aardig wat, ja. 2 seizoen? Ja, 2 seizoen ben ik van, dat vind ik iets meer, joh. Ja, maar toen dienen we elke maand. Ja, hè? Ja, elke dag, elke maand. Dus eigenlijk is het gewoon echt het troszetwerk, hè? Maar ik moet eerlijk zeggen, ik loop er net gelijk in een groot publiek voor die podcast. Dus ik denk van, dan is het meer dat je voor die 20 mensen die er misschien luisteren, dan ik loop er net gelijk in het groot publiek. Nee, maar ik denk als trots is dat wel het werken. Ik bedoel, een Friesk-talige podcast die net per se ergens ook wordt. Nee, dat is misschien ook wel een beetje een ding. Hè? Misschien nee, maar dat is juist mooi, toch? Ja, vind je dat leuk dat mensen ook dit? Of is dat een onderwerp? Nou, nergens ook er wel ding besprutsen, maar... Ja, zullen we nog les vanuit de provincie, toch? Die hier wat... voor jouw podcast. Maar dat ben echt van die heel geproduceerde ding. Hè? Dus... Ik zit trouwens even van mijn e-hoeken. Zie ik dat er iets met die ISO-rek die knippert. Zo het komt dat het kaartje net... die knippert. Ik denk het net om een keer. Maar dan neem ze het ook op de zetten maar uit. Nou, ja, dan heb je in ieder geval... beste meesten, ben je van alle maken. Dus we nemen gewoon een dubbel op. Look hem er maar uit. Look hem maar uit, Jan. Doe maar. Uit, een domme ding. Oh, valt de hele rommel uit. Ja, Zit die oren nog? Ja? Oh, okay. Ja, dit is even een test. Hè? Ja. Dus meestal ken ik even live even binnen een bij hoe we dit natuurlijk testen. Of live. Ik denk al dat de USB-stick ken nooit hoor. Maar goed, vertel eens nou even iets. Ja, nou, de wie vanuit de provincie hebben we een voor podcast Stiepen, volgens mij. Dus dat we bekostigd door de provincie. En dan om het Friestalige in de podcastwereld volgens mij wat te helpen. Een bekende van u is die direct al mij. Dus, Minke Hietsen, die hoort het van misschien. Minke Wagenaar. Ja. Nou, die zit in een ierpot. Nou, dan zou we er nog een paar die het ook dienen. Nou, dat is natuurlijk wel heel leuk. Hè, maar het is vaak wat gethematiseerd, zeg maar. Hè, dat is vervelend dat het heel gethematiseerd is? Nou, ik vind het net vervelend. Nee. Maar het is, dat vergt wel echt wel een productie. Ja. En dat is puur vanuit jezelf bezoeken. Zie je wat, dat ene die in de podcast ziet, merkplak. Hè, dat kan we wel heel luisteren op Spotify, maar als merkplak. Ja, en dat is weer meestal die op de marktplaats de keer hebt. Ja, er zit best wel productie natuurlijk. Hè. Dan moest het opzieken, wat wil ik dan opzieken, dan moest het bepraten, dan moest bij die meestendel, dat is wel aardig geregeld. Ja, dus dat is net zo. Ja, nee, zeker. Dus ik kan me voorstellen dat als zij iets maakt, en dan moet het haast wel stiepen worden, wil het levensvatbaar blijven. Snap je? Ja, ik denk dat dat inderdaad commercieel uitbaten kerst. Een commercieel... dat is zeker die HDMI-kabel die net goed werken. Dat denk ik al. Het is één keer de test, is een podcast.
Tussen alle technische problemen erop. Maar goed, hè, wat een beetje uitvinden, hè? Ja. En ja, we zeiden daar al, hè? Het is eigenlijk commercieel net uit de baan. Dus we zitten hier met al onze oude HDMI-kabels, al onze oude materiaal broeken weer voor. Dat moet opbroekt worden. Dat moet opbroekt worden, hè? Ja. Dus je rent op een laatste adem uit die HDMI-kabels en op een laatste beeld. Hè? Dan komt nog krijg 1200 beeld uit en dan hard op. Dan kan er nog direct wat bits voor heen drukken en dan is het... Wat erg. Gelukkig hebben we heel goede kabels om het te vervangen. Ja. Dus dat is mooi. Ja, we hebben nog kabels. Ja, zeker. Nee, maar zou het inderdaad net levensvatbaar wezen? Een Friese podcast? Maar ja, hoeveel... Jawel, ik denk het wel. Maar dan was het wel... Ja, ik denk dan, dat qua productie... moet het wel wat leger blijven. Ja, dus natuurlijk, hoe meer als je produceren, maar hoe langer tijd als je er bezig bent. Stel, je kerst elke dag gewoon in onze podcast studio zitten gaan, jelle ook wat opnemen, nou, dan kost het die de kop net. Maar als je een marktplaats aan moest struinen, doe maar ergens heen met de auto, doe maar met die mensen praten. Volgens was het best nog in omediten, om er echt nog weer iets van te maken. Ja, dan best maar één keer 20 minuten podcast om mijn pad. Dan best je 2-3 dagen mee bezig om dat voorkort te krijgen. Ken het dan nog uit? Ja, dan moet het wel heel leuk wezen. Dan moet er wel heel veel mensen naar luisteren. Ja, nee, dat is ook zo, ja. Dus ik denk als het liedser haast, maar wel leuk, nou, dan kan het wat wezen. Ja, dan mag je zeggen van, hey, ken ik binnen bepaalde mensen die het misschien inderdaad al een bepaald publiek hebben, die je dan alvast, ik zou bijvoorbeeld vaststellen, ik ken Emiel van de Hoenekop had bijvoorbeeld een podcast. Ja. Hè, ik weet niet precies wat er daarin dwang gaat, of wat er vertellen gaat, maar misschien zit er daarmee gewoon niks, gewoon niks, gewoon zitten en gewoon praten over wat er een optreden of zo. Bijvoorbeeld. Misschien kan er elke keer na een optreden, een soort van aftermath naar de optreden erin moet gaan. Ja, misschien is het ook wel een soort van rol voor mij, Wijlijn, dacht ik, van een soort van, als die podcast met Marcel van Roosman en Gijs Groenteman, dat ik dan een soort van Gijs Groenteman-achtige man ben, die gewoon die meesten dan wel voorzetten, ja, min of meer. Bijvoorbeeld. Dat is toch vaker, hè, van die meesten die dan voorzetten, ja, hè, mag ik het zeggen, dat is een soort van populair figuur, maar die had ik wel voorzetten, nee, want die kennen het in het wilde wijze aan begint te praten, ja, ken wel. Ja. Maar dat is vaak net handig. Nou ja, die bereidt iets voor. In dit geval had ik iets voorbereid. Doe best toch een beetje de Gijs Groenteman, die wat groen had. In de louter nieuwsarchieven. Doe best erin doken, in die bak. Mijn nieuwsberichten. En hoe was dat voelen? Ik had vermoeden, nou ja, ik had een abonnement. Ik ben zo iemand die had een abonnement op een digitale krant. In dit geval de Louter krant. Meestal stuurst je dus juist met hier in een bepaalde Telegram groep stuurst je al wat terug, wat die dan opvalt op dat moment in de krant. Ja, dat wil ik even met hem delen. Ja, dus dat is eigenlijk de voorzet al. Ja, dat is eigenlijk de voorzet al. Dan kun je hem al vast en lees ik iets in de werk. Ja, dan lijkt het te werkje. En dan kan ik het daarna misschien er even nog aan. Nee, inderdaad, maar het is vaak... Ik ga let's go wat dingen, stuur ik heel veel dingen op faillissementen in de autoreclamewereld. Hè? Ja. Nou ja, logisch natuurlijk, want je zit er wat in de reclamewereld natuurlijk. Hè? Dat mag natuurlijk net verder, hè? Ik zei zeggen, het gaat om wat die opvalt. Hè? Het is net... Nee. En waarvan ik denk dat de groep misschien daar interesse in had. Ja. Is hartstikke. Je denkt van nou van, hé, waar zitten... Ja, ik heb wel dingen die me persoonlijk heel wat onderspreken. Maar goed, ja... Je hoort dus inderdaad in de kranten, personeel ING mag niet Fries spreken. En ik weet dat dat heel interessant is voor de groep. Maar ik denk van, voor een bepaald aantal mensen is het wel nieuwsgierig. Want ja, dat is natuurlijk wel een opvallend iets. Het is heel opvallend. Toch? En dat is toch bij de ING, wie die bank, Westerbiesis, stel voor je zit bij de ING. Ik dan toevallig net, maar... En dat is gewoon net Fries praten meest. Ik wil eerlijk zeggen, ik hou het algemeen trouwens weinig belcontact met mijn bank. Nee, misschien een goede teken, ik weet het. Nee. Hoe vaak moesten we in de bank bellen? En waarom? Ja. Misschien kan je een saldo opvregen of zo. Ja, ik weet het niet. Maar dit is een bepaalde man, Ferre Dijkstra. Ja. Die had dus ooit een keer skillen met de ING. Ja. En die kreeg daar dus de jaren van een meewerker, die het echt Fries spruts. Dat even duidelijk, want het zit in het artikel hier, bellen maar hier van de ING. Hier zelfs Frieske tolk, had ik begrepen. Je kreeg een Frieske meewerkster van ING online, wat natuurlijk heel net zo gek is. Nee. Want ze zitten hier in de auto, dacht ik, dus. Ja, hoofdgedeelte in de hoe vaak had ik het zelf gehoord, hè? Die mensen van UPC of destijds Ziggo. UPC, Ziggo. Ja. Ziggo. Ziggo zie je direct in de auto. Ziggo. Ja. Nou ja, daar weet ik wel, zit ik wel een Fries tussen. En dan weet je daar van, ik wil Fries praten. Straks heb ik iets voor de raam. Ja, ik vond het niet uit. Ik vond het niet zelf. Maar goed, bij de ING, mij het dus helemaal net. Nee. Ja, dat is toch vreemd? Ja, dat is wel een beetje pad.
Ik vond het wel Dus opvallend. zei ze ik een beetje in het kader van klantvriendelijkheid en mensen helpen. Inclusiviteit misschien zelfs wel. Ja. Waarom mij dan net die mensen helpen in hun eigen Eigenlijk is taal? het een discriminatie haast. Ja. Nou, dat doe ik misschien doen misschien, maar ja, wat vies je ervan? Ja, ik had het artikel ook lezen en hun smiet het natuurlijk op... Ze monitoren het, Ze zeggen, als het in het Fries is, dan kunnen degene die de gesprekken beoordelen, maar die snappen het dan net. Nee. Dus dan kan ze het net goed beoordelen. Want die mensen die het beoordelen moeten, die kennen alleen Engels en Nederlands. Ja, maar dat is dan heel debiel. Ja, als je het zo vertelt, dan klinkt het wel heel debiel, ja. Maar je zit bijvoorbeeld in van daarbij toetsen of het juiste antwoord is gegeven, of juist de tone of voice wordt gehanteerd, et cetera. Dat doen monitors. Ja. En die monitors kunnen dat alleen goed in Nederlands en Engels. Wat zijn monitors? Is dat dan een persoon of is dat een programma? Ja, dat vreemd me dus ook. Oh nou, daar ik lees, dan kijk ik denk van monitors. Ik monitor, dat zit hier. Ik zie een monitor, of van de audio had een monitor. Ik ga er eigenlijk maar vanuit dat het een persoon is. Iemand die het gesprek monitort. Een monitor. Ja, en die nemen ze dan een monitor. Maar, nou ik zou nadenken, het kan echt best wezen dat het min of meer een soort AI of een soort programma is. Ik denk dat het die AI is toch. Ik bedoel, doe iets zelfs ook als je dingen op YouTube uploadt in het Nederlands of in het Engels, dan krijg je best een goede vertaling uit. Ja. Alleen, ja, krijg je tone of voice dan mij... Zo zat ik maar AI, dat ze jerken, dus mij klinkt een beetje geïrriteerd. Ja, misschien is het en waarom zoals dat in het Fries net jerken? Ik denk dat je geïrriteerd in het Fries net vol oors klinkt dan geïrriteerd in het Nederlands. Nee, dan zei je bijvoorbeeld dikke Duitser. Dikke Duitser of dikke teen. Dikke teen. Dat ik zei, dikke teen. Ik nog zoiets inderdaad, maar goed, dat is wat oors. Ja, dus nou ja, ik dacht zelf wel van, ik zou net, wat zou ik zeggen, ik zou net bij een bank zitten willen. We hebben meestal pertinent die Fries praten willen. Meijen. Okay? Dus eigenlijk is het voor we zitten nog een beetje van het idee van als klant. Maar hoe is dat voor het personeel? Ja, dat weet ik dus net. Die jaren daar misschien duidelijk in mijn Fries accent. Of misschien zelfs Fries praten. Ja. Die zit echt op een punt. Die maakt zich eigenlijk geen tong erop bieden om maar net Fries te praten. Nee. Dat mij dan net. Dan kreeg ze waarschijnlijk een dikke reprimande. Wat zou er ook? Wat kreeg ze voor... Weg. Misschien in het gezichtspuit? Ik denk, of bij de keelpak. Of met Thijs van Nieuwkerk. Dan was ik alleen bij de keelpak. Of in de gezichtspuit. Maar kiezen waarschijnlijk. Op de knieën gedwongen. Ja, knieën. Maar waarschijnlijk kiezen. Wat was dit keer? Welke straf? Tuft in het gezicht. Fluim in het gezicht. Ja. Of even lekker met het keeltje. Ja. Het stratje krijgen. Ja. Nou ja, goed. Ik had er eigenlijk... Ja, wat mij er verder van vinden. Hè. Vies er nou dat dit iets is wat verhoren wordt, Mats? Van, ken je hier alsjeblieft wat ontwan? Wat dit verhoren wordt? Nou, als je die man, die zei natuurlijk van ja, ik hier online en die mocht geen Fries praten. Maar hij zelf natuurlijk wel, hè? Ja, hij is bij zelf nog Fries praten. Hij zelf gewoon Fries praten bleven en hij zei dat had ik stug in. Nou ja, prima. Dat ken ik gewoon. Die oren aan de overkant van de lijn, die verstier dat ik helemaal prima. Want dat was zelf ook een Fries. Alleen die mocht net Fries kwijt rondpraten. Is dat de bottom die ken een beetje tikje nou. Oh ja. Ja, maar goed. Ja, zit ik de microfoon op tafel. Ik dacht misschien wel een keer iets op verzinnen dat die microfoon misschien hing of zo. Net op een tafel vast. Ja. Hoe is dan kreeg je waarschijnlijk al geloerd, was toen je op de tafel dorst, hè? Zit maar kijken, had dit heel aan het tekenen heel iets aan. Die was sowieso net in die studio gaan. Misschien een drummer. Ja. Er zit een drum op de tafel. Baat! Dan slaat ze me niet op beeld. Ja. Maar ik denk van, ja. Zoest u nog een rekening gaan willen bieden in je... Hast u een rekening bieden in je? Ga rekening bieden in je, ja. Is het nog net een reden voor die West om het op te zetten? Ik ben al heel veel redenen West om de rekening bieden in je op te zetten, maar... Dit weer naar die van. Het stapelt zich op. Nou ja, dus ik was een heel debiel iets eigenlijk. Ik vind het echt heel stom, vind ik het. Ja, dat is vreemd, hè? In deze tijd dan denk je van, wat is dit dan voor raars? Ja, en dat zie je wel vaker natuurlijk, dan wordt er verstopt achter iets van, ja, want dan kennen we zijn monitors, die snappen het net. Ik denk van, maar leidt het dan net gewoon aan die monitors? Nou ja, dat is... Maar het misschien die net wat beter worden. Maar het is misschien die net Fries kleren. Ja, of misschien mag ze een Friese monitor halen. Want ik weet niet wat een monitor is. Dus dat het een persoon is, dan moet hij maar Fries leren.
En als het een programma is, dan kan het echt Fries leren. Wat is het probleem? Ja. Het eigenlijke probleem is... De monitors. Net zozeer dat die mensen Fries praten. De monitors, die de zijn het monitors. probleem. Die moeten oppakt worden. En dan kunnen we maar snel weer. Want in principe is het soort handig wezen als gewoon elke taal praten kerst. Ja, dat is een soort van een directe vertaling in eer krijgt of zo. Ja, ik zie het ding. Ja. ING is toch in ieder geval wereldwijde bank? Ja, ligt het meer. Ja, zo door ze wel voor de mensen. Ja, het is toch een internationaal bank? bank? Ja, hoe mag ik het zeggen? Dat klinkt een beetje gek natuurlijk. Zo van, als ze ken je Fries, dus ze doen zich heel internationaal voor. Ze willen iets Fries praten. Ze zijn internationaal door zich voor. Het Fries is er niet voor hun taal. Dat komt daar ook op deel. Nederlands is ook een grote taal, hè? Nee, maar ja... Op internationaal schaal, Sjoen. Hebben we het nou internationaal? Ja, dan is eigenlijk... Ja, misschien maar wel bij Engels. Misschien maar gewoon het heel Nederlands. Dat lijkt maar uit. Ja, gewoon Engels. Ja. ING... Ja, nou ja. Wat ik zei... ING. ING. Ik zou net weten, als ik met mijn bank bel, je wat voor taal ook praten kan. Ik ga ze nog nooit bellen. Ik zou dus weten wat voor mensen daar zitten. Nee. Binnen de monitors, dat weet ik niet. Dus ik ga echt geen idee. Misschien kun je beter gewoon maar net met de bank bellen. Ik vind die was voor mij knap. Ik vond mij werkt daar in je man. Die had het betaald. Ik weet het niet. Dus ik had er eigenlijk net heel vol over te zeggen, denk ik uit. Behalve dan dat ik geen... Wat vind je ervan? Ik ga geen ING pas. Ik ben net van de ING. Maar stel, doe bels maar een bedrijf. Doe praat altijd Fries. En dan ken het er niet eens. Ja, het ken nog steeds. Als je wie zo het ding is natuurlijk dat die vrouw bij de ING echt Fries kent. Ja. Maar die mij nog geen Fries praten. Ja, dat is ook een woordbank denk ik. Ja. Ja, dan ik zo nog bij mijn bank. Ik zit toevallig bij de ASM-bank en ik bij de knappe bank. En ik zou dan thuis bel je en ik duidelijk daarin zei van ja, hallo, het is met de ASM-bank. Met Tjitska uit Beterswagen. Uit Houdere Haren? Ja, uit Houdere Haren. Maar dan zei ik van, nou ja, ik praat niet Fries, wat leuk. Ja, ik mag niet Fries praten van de baas, want de monitors die snappen het dan niet. Ja. Nou, ik praat maar gewoon Nederland door, hoor. Ja, dan zou ik zeggen, wat is dit voor belachelijk iets, is. Ja. Ik ga dan over de bank daar. Ik wil ergens bij een bank zitten. Met de Frieske mensen. Ik Fries praten. Ja, misschien een beetje onderdrukking wel. Maar misschien wordt naar de ING dan maar een soort van sticker. Dat we daar een soort sticker wat in de hoek zitten. Er zit een ING van anti-Fries. 100% anti-Fries. Ja. Maar daarom zit ik in layout. Ja, daarom zit ik in layout. Ja. Misschien ben ik Cambuur-fans die daar onthoofd van. Die monitor met Cambuur-fans. Ja. Wie zou ik toch met die monitors dan? Die precox van North. Oh ja, die leest die zo'n bak met water in die monitor al die gesprekken. En dan komt er wat Fries in. En dan is er zo'n error. Zo, echt zo. Ja, kun je alsjeblieft even in Nederland. Wermmonitor voor zo'n. Ja, wermmonitor steken. Ja. Er begint de volle monitors te beginnen. Die monitors kunnen alleen goed... Ja, daarom beperken we ons tot die twee talen. Ja. Dus ze doen alleen maar Nederlands en Engels. Dus ook kan ik niet Frans praten. Nee. Geen Duits. Nee. Geen Italiaans. Nee. Geen Spaans. Nergens net kennen? Marokkaans ken ik net. Wat een beperkte monitor. Ik zou zeggen, neem binnen je monitors om... Gesteld dat het meest komt binnen. Ja, ik weet dus net wat het is. Wat monitors? Ja. Waarom zijn die monitors? Wat is het? Het klopt inderdaad. ING is een bank voor iedereen. En we staan klanten van ING in Nederland te woord in het Nederlands en in het Engels. ING is een bank voor iedereen. En we staan klanten van ING in Nederland te woord in het Nederlands en in het Engels. Het is een bank voor iedereen. Dat lees ik heel eerst. ING is een bank voor iedereen. Ja, voor iedereen. Ja. We staan klanten te woord in het Nederlands en het Engels. Ja. Maar net in het Fries. Ik snap die iedereen. Ik denk van iedereen. Het is een bank voor iedereen. Ja, maar dus dit is voor haar iets, zo net. En we staan klanten te woord in het Nederlands. Ja, dat kan ik gewoon heel herhalen. Wat doorstappen is een monitors. Daarbij toetsen we het juiste antwoord is gegeven. Ik wist een soort van quiz blijkbaar best. Die massatie en die medewerkers van ING, die zijn continu druk. Hè? Dus we staan bellen. En dan is het gesprek als die in. En dan is het wel Ik hoop maar dat ik het goeie aan met doen. Want de monitors die kunnen ook beoordelen. Ik denk dat de monitors over de redacties zou ik zeggen. Dan komt zo de die zweven Die zweven daar gewoon daar tussen de mensen en zeggen hoe dit en jij. En dan komt er zo'n Matthijs van Nieuwkerk achter een reactie. Hè? Dan willen ze mijn naam in een hokje. Hey,
We ze heel uitkafferd in die monitors. In een gezichtslijn, op een knibbels. Op een knibbelsteun en in de gezichtspuit. En dan heb je de keelgreep. Ja. Was ik maar bedenken, is op Matthijs van Nieuwkerk echt was zo. Ja, maar op het moment dat er iemand krijgt even wat verkeerds doet. Maar die doet al je tegelijk. Dus je wist op knibbels... Dus toen dus meerdere monitors tegelijk pakken die gewoon. Hier pak je weer de keel en die hoor spreekt in het gezicht. Wow, en dan wijs je verder. Heel benijd, de monitors. Misschien mag ik een keer posten bij het ING-gebouw hier vlakbij. Wat noemen ze dat wel? Dat ding? Dat is de paddenstoel. De paddenstoel? Ja, zie je dat gebouw? Hè? Oh, die bij de Bregen. Ja. Dat ik misschien een boetensteen maar te posten om te vragen van, ben jou een monitor? Ja. Want ik bedoel, waar ben dat? Misschien dit vreet ik. Ik ga leerd vroeger, hè? Ik ga natuurlijk journalistiek gestudeerd. Eigenlijk mij een artikel, maar eigenlijk net vragen oproepen. Nou ja, dat is in een zekere mate. Dit erop vragen op, wat die monitors. Ik hier er net zo naar dacht. Ja, maar ik heb net, is het een programma? Is het een mens? Met meerdere mensen? Monitors? Dus dat doen monitors. Meerdere dingen. Ik hier vroeger ook een monitor, zo'n heel dik, zo'n beeldbuis. Ja, CRT monitor. Misschien hadden ze die daar wel eens tegen, die monitoren dan. Ja, hoe snap ik hoe dat ze in Fries kregen? Nee, weet ik niet. Nou, heel apart dit. Ik vind het heel apart. Ik woon net bij de ING, ik ga er nooit bij zitten. Nou, ik ga erbij. Jij is erbij? Ik denk het wel. Wat maak ik dan nog? Ik ga vroeger bij de postbak nou werken, een beetje voorlopen van ING, of in ieder geval ING gaat ondernaam, ik weet niet precies hoe dat zit. Ja. Ik had daar vroeger nog eens Friesman in sprutsen in een verkoopgesprek. Dan verkocht ik dubieuze beleggingsproducten. Zoals daar zijn de China-klikker. Echt? Ja. Oh. Wat vind je het? Dan nooit verjaard. Ik weet het maar, het China-klikker klinkt net heel goed. Nee. Dan moest hij verklikken met China, dan kreeg hij het. Nee, de China-klikker, dat moest het verkeerd. Ja, dat moest het verkeerd, jongens. Ja. Ik weet nog een keer, stel een keer, dan moest ik... Had ik dan een contract tekenen dat ik er niks over vertellen, maar dat weet ik eigenlijk niet. Nou, dan is dat wel verjaard, hè? Want dat is nog wel 20 hierin. Ik moest een keer, ik zeggen, in een beeld opdoemen. Ja, dat is net niet wat zei ze, maar de Josias van Aerts, dat weer een man van de VVD, die is ooit weer leider van de VVD. Die moest ik bij om een China-klikker te verkeren. Dat zat op. Ik denk, die mannen worden toch heel net. Maar goed, ik ben heel slecht te verkeerd. Maar boeren dat ook wel net? Wie ik als ik verkies een vrouw van me online. Dat moet ik aan mijn man vragen. Dat moet ik aan mijn man vragen. Die monitort hier alles. De monitor. Ik weet niet, ik zal daar stemmen. Dan moet ik even bij de monitor. Ik was gewoon goed niet. Dat meest niet bij je. Maar ze zeiden van... Ik was zelfs een deel is met mijn monitors. Dat wordt juist tone of voices. En dat je de juiste antwoorden jongen. Ja. Of doe die voor als een monitor. Hoe doe je dat dan? Dat zei ze dat. Ja, ik praat met een monitor. Ja. Goeie. We praten ook met een monitor. Ja. Ja. Ik weet niet, ik weet niet of het live is, zo'n monitoring. Is het live? Is het achteraf? Komt hij dat misschien nog een keer 3 letter op die dag? Hè? Nou, we hebben die gesprekken even beluisterd, 2020. Oh, dat en wat is toen opvoel? Oeh, ja, ze moeten zo lang te bewaren. Ik denk het. Is dit net, Dijkstra, de man die dus bellen had, maar ING, die zei wel, financiële parteren neem ik altijd op. Zie je dat, dan maak ik dat echt. Nou, ja, maar de meester zelf, de meester... Maar is er gewoon een gesprek opnemen als het graan was. Dat is nog wat doms. Hij hoopt, die man die dus dit meld had, blijkbaar bij de krant had dat misschien Troy Jong verder dichter. Hij hoopt het vooral dat het afval verbistering opwekt. Als je als klant Friestalig bent en de mijwerker zelfs is echt Friestalig, dan is het een nieuwe situatie als ik in Fries praten meest. Nou, dat is misschien toch wel. Dat is de kern van dit artikel. Het deed hem naar eigen zeggen denken aan een voorval uit 2009. Oh. Daar hier op nadenken. Ik zei deze man had een heel archief. Maar alle gesprekken... Ik verbazen. Ik zie trouwens ook nog dingen om een video te maken. Ik wil eigenlijk een video maken over die video van de rijdende rechter. Hè, van die meester Frank Visser, die goed programma. Maar die Friese man die natuurlijk zo nu weer reageren van dikke deren, dikke teen, weet ik wat ik zei, dikke Duitser. Ja. Hè, die willen praten met die mensen. Nou ja, dat ik dacht van, wat een rare vertaling. Want dikke teen, dat is heel... Nou, waar? Hast je ooit die nuts over dikke teen? Nee. Ik denk dat je meestal heel dikke teen. Nee, misschien hier wel. Man. Ja. Anyway, ik dacht van, maar toen zei Suzanne, die zei van nee, dan was het eigenlijk gewoon 2 video's pakken. We hebben een taalflater maken, is in het Fries. Nou ja, jeetje, ik denk van, dan mag ik het daar weer opzieken. Ik zo die video. Dit is toch populair? Ja, dit is nou populair, maar ik denk van misschien een novel in.
Zei van, nou, dan zei ze van... ik zie de ding die bijvoorbeeld die van... die film van de Pier of zo. Maar dat is voor mij in de Vlater. Dan zei het voor mij Elske de Waal zei iets van... was hem er even ingaan of zo. Ja. En dan zit er ondertussen wil je hem er even inhangen. Ja. Heel pad, sowieso een heel pad zin. Ja, sowieso. Omdat hangen, dan denk ik wel... Nou ja, dat is een beetje... Dan hingen ze er in. Ja, maar dat is toch vreemd? Het hing het. Dat is dan net de bedoeling. Als je iets volle maar een vrouw... Maar het speelt net hing je. Ja, dat krijg je zo'n theezakje. Ja, hing je er zo wat boven. Ik ga er niet aan. Als een zeepoetsje. Het is van... Nou, is toch klaar? Ik zal even de monitors. Dat is wat ik goede toon voor ons weer. Dat denk ik net. Ik was natuurlijk wel gaan monitors. Misschien kun je mijn gesprekken met de vrouw ook monitoren. En dan kun je misschien even een beetje inschatten van hoe de stemming die daarbij ging. Ja, dat was een soort verslagje krijgen aan het eind van de dag. Ja, van nou, je hebt hier een tone of voice weer. Nou, sowieso. Maar goed, we praten dus Fries dus. Ja. Dus ja. Dat kennen we niet meer. Dat kennen we niet meer. Nee. Had geen zin. Jeetje. Nou, oké. Nou, bedankt. Ja. Dus ik sluit het maar gewoon af. Ja, Dat vond mij wel langer nog. Ik weet niet hoe lang weer het nou? 20 minuten. Oh, 20 minuten is langer nog, denk ik. Hè? Of, dat is een heel mooie podcast hier, hè? Ja, is 20 minuten is langer nog? Ja, dan kerst krijgt uit de wedstrijd al die oudrieden. Nou, dan best het snel. Toch? Nee. 20 minuten? Ja, wedstrijd? Ja. Dat is een Nou, heel normale, geen overhaaste ritten ben dit. Het is gewoon een rustig ritje. Een rustig ritje in Ferrari. Ja, ik zeg het. Nee. Had ik de Westergeest reed, dus precies 29 minuten. Westergeest 29? Ja. Dat is goed op die net. Ja, dat zit op de telk altijd, hè? Telke? Ja, ik had zo'n boordcomputer, dat zit er op 29 minuten gereden. Die zit al op 0 of zo, denk ik. Nee, ik zit automatisch op 0. Ja, dus dan gaat zo'n telke, dan zit er van 0 en dan... Zoveel kilometers, zoveel tijd, blablabla, al die klinkt als een bug, maar goed. Nee, want ik tel er 1 en tel 2. Tel 2, die telt heel erop. Ja. Tel er 1, die reset. Oh, oké. Grappig, ja. En dan zit ook blijkbaar ook aan nee. Ja, dan scroll ik er even heen en denk van, nou, we hebben de statistieken deze keer. Nou, prachtig. Man. En zo monitor ik mijn auto. Nou, leuk. Ja, mooi tos. Hè? Nou, mooi. Ja. Zullen we maar... Zet hem aan? Ja. Tot Ja, we nemen een bak koffie. Ja. Nou, bedankt. Dan neem ik even wat tijd om even te bedanken voor het mogelijk maken van deze podcast. De eerste Bart Volbeda, die natuurlijk je ziet om even mee te praten natuurlijk. Heel fijn. Freek Havenga, die doet de techniek. Die... Kijk, een soort van radioprogramma. Freek Havenga, die het komt wel iemand Thijs van Nieuwkerk. Ja, inderdaad. Ik vind het toch iets met Thijs van Nieuwkerk nog een beetje. Ik kreeg die daar ook nog aan Freek. Freek Havenga hierachter, ja. En wie dat misschien? Dat er gewoon, die spuit misschien wat iets te praten. Ja. Of hier wilt... Ik ben in een gezicht spuit, maar die orenpersoon die had het... Ja. Of hij spuit in een gezicht, maar nee, hij praatte gewoon. Of hier wilt een bezweten bovenlip. Ja. En dan blazen dat per ongeluk een beetje valt. We zullen het nog nooit weten. Ik wil graag David Douwens bedanken. Die zit hier echt stage hier. Ik wil graag de Roelof Steinvoorten Stichting bedanken voor het beschikbaar stellen van dit Poundwonuurtje. Ja. Onreaal van Ik wil zonder de stichting hier weer net zitten natuurlijk. Nee. Ik wil graag Suzanne van Zwam even bedanken voor het toch mooie schildering van deze ronde. Zeker, hartstikke mooi. Heel mooi. Ja. Dus dat is heel fijn. Ik wil graag Martijn Rekkenlijn bedanken. Die had de tegels deadline voor in ons kantoor. Echt mooi dingen. Echt heel mooi dingen. Ik wil graag... Jelenke Nijboerenverst bedanken. Die komt hier volgende week stage in. Hier, heel fijn. Die komt volgende week nog even. Ik wil graag Heideman nog even bedanken voor... Dat ze die maken had. Dat ze die maken had. Dat ze er de moeite van verdienen om toch nog de treden bij te maken. Ondanks alles, hè. Een beetje nakomertje. Ik wil graag mijn broer en mijn zus ook graag bedanken. Die past af en toe wel eens op Rivkijk. Ja, dat was net een heel familie. En dan is dat ik wil graag mijn band bedanken. Die weet ik zoek hartstikke. Ja. Mijn band bedanken. Dat is altijd voor mijn kleren. Eerst in, ik weet het net. Lachpuntjes in je leven. Lachpuntjes in mijn leven binnen. Op zwiere dagen. Altijd monitoren, maar even minder geeft. Nou ja, ik denk gewoon heel erg ben. Vind ik nog niet. Meestal moet ik vaak het meeste bedanken, want dan ben je bang dat ze meestal vergeten. Ja, maar ik kan zeggen, en iedereen die ik vergeten ben. Ja, en mocht de meesten nog dat denken van... Dat dus ik. Ik ben niet vergeten, maar dat bedankt. Ja. Oké. Mooi bed, please. Ja, mooi hoor. Nou, dat is een shit. Ja.
Bedankt voor je Havinga.